Er is weinig futuristisch werk in Nederland. Het Kröller-Müller is eigenlijk het enige museum wat het futurisme kan laten zien als echt een integraal onderdeel van die 20e eeuwse kunstgeschiedenis. Een belangrijk argument voor ons om dat futurisme te verzamelen is dat Helene Kröller-Müller zelf heeft gezegd dat ze het futurisme heeft gemist. Ze heeft natuurlijk een fantastische collectie bijeengebracht waarmee ze de belangrijkste ontwikkelingen van de kunst in haar tijd willen laten zien. Daar hoort zeker ook het futurisme bij. Dus voor ons is het een extra legitimatie om eigenlijk in haar geest die collectie aan te vullen. Futurisme is een beweging die zijn oorsprong heeft in Italië. Startsein werd gegeven in 1909 door theoreticus van de beweging, dat was Filippo Tommaso Marinetti. Het futurisme stond voor eigenlijk de moderne tijd. Het was een beweging die heel sterk alles wat modern was eigenlijk omarmde. Het was ook veel meer dan een beweging in de beeldende kunst. Het was eigenlijk een soort levenshouding. Het stond op een gegeven moment echt voor alles wat jong en modern en rebels was. Ze gingen heel ver in dat verheerlijken van alles wat de moderne technologie zou kunnen brengen. Ze gingen zelfs zo ver dat ze de Eerste Wereldoorlog bijvoorbeeld gingen verheerlijken, omdat dat natuurlijk een ultieme uiting was van de technologische mogelijkheden van die tijd. Alles moest echt op de schop van het futurisme, alle oude cultuur moest weg, eigenlijk moesten de musea maar weg, al die oude beelden en tempels moesten weg. En ook de hele dagelijkse omgeving, de hele leefomgeving moest eigenlijk gemoderniseerd worden. Het kernbegrip in dat futurisme was dynamische sensatie. En dit is een werk van Giacomo Balla waarin je heel goed ziet wat men bedoelde met de verbeelding van dynamische sensatie. De aanleiding is een ritje dat Balla maakte met een motorfiets. En dat was toentertijd een absoluut novum. En daar is hij zo van onder indruk van dat je bewegen door dat landschap met zo'n snelheid, daar komt dit schilderij uit voort. En wat je ziet, dat is de draaiende bewegingen van die fiets, van de wielen, van de ketting, van de spaken. En de echte forme e rumore, dat zijn die twee stervormen die je ziet en die staan voor het knallen en het sputteren van de uitlaat. Dus wat hij hier probeert is die dynamische sensatie voor meerdere zintuigen weer te geven. Dus je ziet het niet alleen, je hoort het eigenlijk ook. Dat is de kern. Je zou kunnen zeggen dat het futurisme geëxplodeerd is tussen aanhalingstekens in de jaren 1913, 14, 15. Dan zie je echt heel goed hoe dat begrip dynamische sensatie vorm krijgt in schilderijen, in beelden, allerlei andere uitingen. Heel veel Italiaanse kunstenaars hebben futuristisch gewerkt en het is ook veel breder uitgewaaid over heel Europa. Heel veel kunstenaars hebben toch even echt of futuristisch gewerkt of even tegen dat futurisme aangehangen. We zien hier werk van Alexander Bogomazov, die in eigenlijk een volstrekt isolement in Kiev werkte. Daar bijna ook niet vandaan is gekomen, in ieder geval nooit in het Westen is geweest. Maar wel waarschijnlijk door tijdschriften en door contacten met collega's wist wat daar gaande was. En dat futurisme dus op een gegeven moment ook heeft opgepakt. En bij hem zie je bij uitstek ook echt die eigen tijdse thematiek. Die typische futuristische thematiek van de snelheid, de technologie, het gemotoriseerde vervoer wat in die tijd nieuw was. En je ziet hoe die locomotief zich met hoge snelheid door de straat voortbeweegt. Priemende koplampen, priemende lichten die je ook als een soort nabeelden hier nog ziet. En dat je echt ziet dat ook dat licht zich heel snel voortbeweegt. Dat wordt daardoor nog eens benadrukt. En Kiev was de eerste Russische stad waar een tramlijn werd aangelegd. En dat werd ook door Bogomazov aangegrepen om echt zo'n werk te maken met een futuristische thematiek.
Vilmos Huizar was een Hongaar en hij vestigde zich in 1906 in Den Haag. En hij werd een groot liefhebber van het werk van Vincent van Gogh. En dit schilderij heet ook Vincent, gemaakt in 1915. Is echt een eerbetoon aan het werk van Van Gogh. Met een van de belangrijkste symbolen van het werk van Gogh, de zonnebloem. En je kan zeggen, nou die vlakken en die kanteling daarvan, daar zit een cubistische invloed in. Maar die werveling in dat schilderij, die herhaling van die beweging, dat is echt puur futuristisch.